Amen. Halleluja. Dus we hebben Lucifer, de gevallen engelen. En ik kom om jou te vertellen van die evangelie. Die evangelie van Lucifer. Halleluja. Want ik krijg die evangelie van God. Amen. Krijgen ze die evangelie van God? En die evangelie van God, halleluja. Ons kennen, wat is die evangelie van God? Halleluja. Halleluja, die evangelie van liefde. Amen. Die evangelie van liefde. Maar het is zo vals als morgen die hele dag. Halleluja, als het is zo niet. Want die boek zei moest. De liefde doet die naaste geen fokkel aan, nee, amen. Dat is wat de kakkersboek zei. Als het is zo niet, amen, dat is Gods doosboek. Gods doosboek zei, de liefde doet die naaste geen kwaad aan. Maar vandaag wil ik jou die evangelie, amen, van Lucifer vertellen. Halleluja. En die evangelie van Lucifer is, de evangelie van wat maakt jou gelukkig. Halleluja. Wat maakt jou gelukkig vandaag? Amen. Want kijk, ik heb het al uitgevonden bij het doosboek van God, halleluja. Alles wat mij gelukkig maakt, alles wat ik geniet, amen. Als ze alles zien, ik geniet het, amen. Dan is het eeuwiglijk een zonde. Halleluja, dat is wat het doosboek mij vertelt. En dat is moest nou die evangelie van liefde. Wat zo is, amen. Als dat is zo, die broers en zusters, kinders van Lucifer, praat je alles Lucie de waarheid. Dat die evangelie van liefde van God. Dit is mos die evangelie van God, amen. En hulle noem hem die evangelie van liefde, halleluja. Nou dit was boek, amen. Sorry voor dat. Nou dit was boek, amen. Van God, zij mos nou, die liefde, amen. Doen die naaste geen kwaad niet aan. Kwaad aan niet, amen. Halleluja. Want het, jij mag niet stelen, niet, jij mag niet roeven, niet. En allerlei kak, amen. Zelf wordt een deel die worden samengevat. Je moet je naaste lief hebben, zoals jezelf. Zo alles wat in die wet is. Amen. Als je iemand wil sieren maakt, dan gaan zij die wet overtreden. Amen. Halleluja. Dat dit is die evangelie van liefde. Maar die evangelie liefde preek ook van elke wat zijn broeder gaat. Amen. Is een moordenaar. Amen. Maar God zijn poes zet me gedrijf. Amen. Om moord te plegen. Halleluja. Maar kom ons praat over die evangelie van gelukkigheid, amen. Die evangelie van Lucifer, amen. Want Lucifer, al wat Lucifer in die aarde wil, amen, is dat jij moet gelukkig wees, amen. En jij moet niet klaar niet. Halleluja. Want die doosboek van God zei ons, jij moet niet klaar niet, amen. Maar hij poeste van God, halleluja. Hulle klaar naar die meeste. Maar het boek zei, jij moet niet klaar. We gaan een nice zonen niet. Maar op zei ik zeep te veel. Ik rook te veel gata. Ik rook te veel ganja. Ik rook te veel buttons. Ik rook te veel tuk. Ik gebruik te veel heroïne. Halleluja. Alle kleine heil, amen. Oor mijn zoon. Maar mijn poesen zonen maken hulle niet serie. Amen. Nou wat mij gelukkig maakt. Maak hulle je waarschijnlijk ongelukkig. Maar ik wil die poester vragen. Wat de fuck is mijn leven met jullie te doen. Amen. Want nog niet één poes heeft voor mij gezegd dat hij mij zo lief heeft. Hij wil je, ik moet verloren gaan, amen. Hij moet me zeggen, hij heeft mij zo lief. Hij wil je, ik moet hel toe gaan, amen. Maar die poester wijst niet van mij, Lucifer had. Want al wat Lucifer van die poesterzoekers had, amen. Want wat Lucifer gelukkig maakt, amen, is om alleen te wees. En een beetje muziek te spelen, amen. En zij boesman op te drank. En zij ganja te roken. En een beetje kakpraat met jou over de camera. Amen. Dat maakt je alles Lucie die poesen. Maar dat maakt me niet die poesen niet. Dat maakt me gelukkig. Want het is die evangelie van gelukkigheid. Amen. En je moet gelukkig wezen in het leven. Nee, je moet niet klaar niet. Want waar worden we ons klaar? Je klaar niet, we gaan de mensen kak. Amen. Wat ik het uitgevonden, amen. Bij die evangelie van liefde. Alles wat ik geniet, amen. Zoals bijvoorbeeld om te zeggen, amen, als een zonne bij zulke doesten.
Ek maak niemand seer as ek sypie. Ek syp op my hart. Ek syp my dop alleen. Ek kla niemand, ek speel my musiek. Ek skel op niemand nie, maar dit maak mense seer. Amen. Doen dit mense poes aan, halleluja. Doen dit wat jy alweer sien. My syper fok met hulle kla oor ander mense kak. Terwyl hulle Doosboek sê, hulle moenie kla oor ander mense se sondes nie. Amen. Halleluja. Zo zei broer, hulle sê, 4 jaar voor je aan je dier, voor je voor Jabesluis zijn poes komt via. Amen. Wat anders te gaan Jabesluis jou in jouw poes met zijn scheertje. Amen. Nou, halleluja. Ons zit al wat Jabesluis die gevangen engelen van Openbaring 13 vandaag voor jullie het. Amen. Bye bye.